Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat lid reportages zijn uit het programma Van Gewest tot Gewest. Dat wie voor de nationale televisie tussen 1964 en 2004. En een van de makkers wie zo'n 1968 Johan van der Zee. Bij hem zitten we aan tafel. En dan vertel ik Johan over de Hogerhuiszaak. Een film die het maken is in Ljouwert en omkregen door Pieter Verhoef, dacht ik, dat wie. Ja. En dan maken Jim dan weer een film van het filmmeidje. Ja, de making of. Ik had het net maken. Daarom weet ik net meer. Ik denk, ja, mijn vakantie. Nee, 84 toen was het mij de. Toen wie ik maar de Prins Willem. En dan had Machtel Bauma, collega, die had dit maken. Tam in grote spiet. Want, nou ja, ik kom uit Stiens. En die Hogerhuiszaak, die is daar vlakbij, had hij hem daar afspelen. Ja, bij Britsen. En de paken van mijn mem. De politieman die de Hogerhuizen opbracht had. Oh. Dat heeft er natuurlijk nooit van hadden. Nee. Maar u neemt hier direct nog wel een beetje grutskop. Dat Pake Bielsma daar een rol in spelen. Ja. Maar die rol in die film is net zo mooi van Pake Bielsma. Nee, zeker net. Nee. Maar ik hier er graag bij wezen. Ja, want er zit wel sfeer in. Hè? Dat uit die streek bekend wie is. En wij fietsen daar dus altijd langs het Marnershuisje nemen ze het dan. En dan zei je, nou hier, dit is het plak, hier gaat het maar spelen. Ja, dus dat had in die streek nog wel jaren daarna wel altijd spelen. Ja. Ben de echte dierders, wie die eigenlijk wel in de omkring meer bekend als bij de politie? Dat weet ik net. Dat weet ik net, want de echte dierder had op een bepaald moment vanuit Canada, meen ik, zei van nou ik ga dienen. Ja. En er werden in Stiens Hogerhuizen. En op die familie, daar wie altijd wat van, goh, wat hebben ze die mee behandeld? Ja. Het was een sociale skiertnis. Ja, zeker. Met Troelstraat. Dus nou prima. Laten we eens een scène naar die reportage, dus net van Johan van der Zee, maar van Marcel Bauma. Machteld Bauma. Maar goed. Dank je wel. Ik van Friese aankomst, maar goed. En zij maken een film over de filmmeidje van de Hogerhuiszaak. Oké, maar dit zijn aanzeggers die de hele dag daar staan en vertellen wat er gebeurt. Jawel, maar nu is het echt zo dat het net lijkt of die man er voor ons neergezet is. Dat is ook zo. Maar dat komt absoluut op je ogen. Het ziet er niet goed uit. Dus je moet die man of een actie geven of je moet meer figuratie hebben. Is bewezen en naar de waarheid niet is gevraagd. O broeder, hij moest geen te weten. Oké, dank u wel. Actiefiguratie. Rijden met die koets. Rijden. Actie. Deze maanden hebben in Friesland de opnames plaats voor de film De Droom. Onder andere het Paleis van Justitie in Leeuwarden werd ervoor weer even aangekleed zoals het er in 1895 ongeveer moet hebben uitgezien. Nog geen andere koetsen? Waarom loopt Wieveren nou niet? Peter! Waarom? Heb je dat gezegd? Dankjewel, ga maar weer terug. De film gaat over de zaak Hogerhuis, een Fries gerechtsdrama dat zich rond de eeuwwisseling afspeelde. Zet de cameraman wel even zitten, straks voor de camera langs tussen het beeld IP. Maar dat moeten we even precies uitkiezen hoe het gebeurt. Dan denk je de Denheim heen en dan kan je via de orde. In de film spelen veel Friese acteurs en actrices mee en de Friese taal heeft een belangrijke rol. Nou, in eerste plaats dat het de taal is van deze streek, maar het is ook de taal die in de strijd om een beter bestaan als zodanig wordt gehanteerd. Ik bedoel, het Hollands is de taal van de machthebbers, zal ik maar zeggen. Hoewel men natuurlijk als Nederlander allemaal wel Nederlands spreekt en ook Nederlands schrijft, zal ik maar zeggen, en het ook wel een beetje kan spreken, maar het is de taal van de autoriteiten en van de onderdrukkers, zal ik maar zeggen. Zo werd het toen ervaren, zo wordt het in de film ook min of meer gebruikt. Is het een leuke film om te maken? Ja, ik vind het ontzettend leuk. Je moet het even aan Paul vragen. Paul is de cameraman. Het is een enige film om te maken. Het gebeurt je niet zo vaak dat je dat allemaal voor de lens krijgt als wat jij nu bijvoorbeeld vandaag gezien hebt. Hè? Koetsen, paarden,
Mensen in echte, prachtige kleren. Echt uit die tijd, dus niet nu gemaakt, maar echt oude stoffen. Dat zie je niet vaak. En dat, het is fantastisch om dat voor de lens te krijgen. Activisatie! Je kunt nog Hollands spreken, mag ik horen. En geen kunst, omdat dit net verstaan kunt. Hans Sleurink was degene die zich in 1978 in het Hogerhuisverhaal ging verdiepen. Dus ik ben gaan speuren, vond materiaal erover, ben dat gaan lezen. En ik dacht eigenlijk al vrij snel, mijn god, wat een verschrikkelijk drama is dat geweest. Dus ik was heel snel verloren om die zaak inderdaad te gaan aanpakken. Hoe ging dat met die research? Want het is lang geleden, die zaak. Ja, het heeft ook heel lang geduurd. In aanvang dacht ik dat ik zou kunnen volstaan met de literatuur die er al over bestaat. Maar naarmate ik wat meer van die zaak te weten kwam, ontdekte ik toch dat er zoveel nog nooit opgehelderd is. Dat ik van lieverlee toch echt in een zeg maar, bijna wetenschappelijk onderzoek terecht kwam. En ja, dat was echt weken, maanden studeren in archieven. Het was ook erg kostbaar. Het heeft me alles bij elkaar meer dan 100.000 gulden gekost. Alleen al dat onderzoek. En op een gegeven moment, ik meen dat was in 1980... toen heb ik de historicus Johan Vrieswijk gevraagd of hij mee wilde werken. En hij voelde daarvoor. En ja, hij bracht natuurlijk een enorme onderzoeksroutine in, mee. En allerlei hele handige manieren om informatie op te bergen en te verwerken. Enfin, dat ging zo goed dat we ook toen besloten hebben samen het boek te schrijven. Het verhaal begint in 1895. In Friesland is de werkloosheid en de armoede onder de arbeiders groot. Bij hen vinden Domela Nieuwenhuis en ook Troelstra veel aanhang voor hun socialistische ideeën. Ook in het kleine Friese dorpje Beetgum. Daar vlakbij stond, en staat nog steeds, deze boerderij. 5 december 1895 werd hier ingebroken. Er werd geschoten en de 3 daders ontvluchtten, overigens zonder buit. De inbraak was er één uit een reeks van vele, voortvloeiend uit het neem- en eetrecht. De als socialisten bekendstaande gebroeders Hogerhuis werden door politie en justitie al snel als de daders aangewezen. Zij moesten het voorbeeld vormen voor anderen en daarom kregen ze jarenlange gevangenisstraffen. De bewijzen voor hun onschuld werden echter steeds talrijker. Onder de socialisten was zelfs bekend wie de echte daders waren. Niet alleen in Friesland, landelijk waren er acties voor vrijlating van de 3 broers. Domela Nieuwenhuis en ook Troelstra kwamen in het geweer. Het mocht niet baten. De broers bleven in de Leeuwarder strafgevangenis. De autoriteiten vonden dat ze het zich niet konden veroorloven een fout toe te geven. Als laatste kwam Wiebren Hogerhuis vrij, na bijna 10 jaar. Over de mogelijkheid van gratie schreef hij eens: van hen die mij het recht onthouden, verlang ik geen gunst. De zaak is zo omvangrijk, ook zo kleurrijk, dat
dat er zo ontzaglijk veel fascinerends in te vinden is. Maar één ding in ieder geval wat mij van meet af aan geïnteresseerd heeft, is het bijna brutale misbruik van de macht door de autoriteiten. Het haast openlijk gebruik maken van de politie, het leger, de rechtspleging om politieke doeleinden te bereiken. Die zaak Hogerhuis is eigenlijk een ontmoeting, zou je kunnen zeggen, met de zwartste kanten in de menselijke natuur. Actie! Trek! Uit! Sabel! Voorwaarts! Over het filmscenario ontstonden tussen Hans Sleurink en Pieter Verhoef zulke grote meningsverschillen dat Verhoef scenario-schrijver Dirk Ayolt Kooijman erbij haalde. Dit is dus eigenlijk de voortzetting van wat we vorige week dingen in de mist. Het is een beetje oorswun wat het waar betreft, maar we hopen dat het griesbloed. Hetzelfde enthousiasme dus als de vorige keer. Je hebt jongen dus die, moet je denken, de Marseillaise zeg maar. Net internationale, want die zongen ze toen nog net. Vol enthousiasme, iedereen een beetje plak. Het gaat er ontzettend om dat je doet wat er zijn wordt. Tussen de feiten in het boek en het script voor de film zitten nog wel wat verschillen, hè? Waarom is dat? Omdat je anders geen verhaal kunt vertellen. Nee. Dat is waar. Waarom niet? Ja, dat is, kijk, het hele verhaal van de Hogerhuizen speelt zich eigenlijk af over een periode van een jaar of 5, 6. En wij moeten in 1,5 uur ons verhaal vertellen. Dus je moet dingen weglaten en merkwaardig genoeg ook dingen toevoegen. Om dus, laten we zeggen, de kern van het drama te vangen. En om gewoon een goed verhaal te vertellen. Want niet alles uit de werkelijkheid is dramatisch. Als je een speelfilm maakt over ware feiten, want dat zijn dit, vind je dan dat je die feiten mag veranderen om de speelfilm te kunnen maken? Ja, of dat mag of niet. Ik weet niet of dat nou... Ik begrijp niet goed, wat bedoel je met mogen? Ja, vind je dat ethisch verantwoord? Nee, dat vind ik zeer beslist niet. Kijk, ik kan me nog wel voorstellen dat je als een vorm van spielerij, die natuurlijk ook geoorloofd is in het, of je nou een boek schrijft of een film of een toneelstuk maakt. Spielerij is toch een onverbrekelijk onderdeel van kunstuitingen. Maar op zijn minst ben je dan, denk ik, moreel verplicht om bijvoorbeeld niet de werkelijke namen te gebruiken. Ja. Goed. Kijk, ben je niet zo jongen als je waait. Zie je vissen te gevaarlijk. De regisseur en de schrijver zijn het dus niet eens over of je ware feiten voor een film kunt veranderen. Het blijkt dat ook hun visie op de zaak Hogerhuis verschilt. Het gaat over de emoties van de personages. En daar speelt de liefde, loyaliteit, lafheid en verraad spelen daarin de grootste rol. De film gaat niet over politiek. Het verhaal speelt zich af in een arena van politiek en revolutie en armoede enzovoort. Maar de film gaat daar niet over. Die gaat over de menselijke emoties. Ik bedoel, natuurlijk, en het is ook een voor de hand liggende opmerking, omdat drama gaat over menselijke emoties. Ik bedoel, daar begint drama mee. Zonder menselijke emoties is drama niet denkbaar. Dus zoiets te zeggen is eigenlijk een beetje een open deur intrappen. Alleen kun je naast die menselijke... je kunt menselijke emoties op zoveel manieren tonen en je kunt ze op verschillende manieren een context geven. En ik zou ervoor kiezen om die menselijke emoties, zoals ik het ook in het boek geprobeerd heb, duidelijk te zetten in de tijd waarin die emoties zich afspelen. Wat is er bad? Ja, actie! Rotzooi! Dit man! Ze horen jullie gaan!
nog even wat uit. Verrekkelingen, ik ben nog net met mijn kleren. Kameraden, de kennis van de wet binnen van betekent dat we dat verder kennen. Dus wat doen we? Hier had de letterenvoorzitter van de PC, Ulbe Hannema, nog eens een boek geschreven over de hogere zaak. Dat ziet ingewikkelder in elkaar als die film, want dat is een aardig geheel worden. Wij gaan even naar 1969 en dat gaat het wel maken. Naar de krimp in Friesland. Bozem. Ja, Bozem wil net sterren. Nee. Er was in Bozem een pensionaire dokter, mevrouw Volkers, en die bellen mij altijd. Jong, maar eens even del komen. Jong, maar eens even praten. We moeten eens even dit. Want wij matten hier net kapot. Nee. En nou zo praten, hebben we er een programma maken. Ja. Ze moet er zelf eigenlijk net in. Ze zit er wel in. Ze zit aan het eind van de film zit ze erin. Maar de meesten van het dorp, meester Santema, dat ik bij in de klas zit in Stiers, die wie actief, de dokter wie actief, het hele dorp wie actief. Ja. En het dorp, de winkels ben voort neem ik aan, maar het café is er alleen nog. Ja, het café is er nog. Ja. Nou, het is Krekjord. Het is Krekjord, ja. En Krek als een Hulshoorn-Orendorp in Friesland werd uiteindelijk die winkels dan toch vertut eerst binnen. Maar doen we in de al hoezen die het leeg stingen. Ja. En dat vernieuwt mij wat, want dat wie in die tijd net overal zijn. Nee, en dan zo'n prachtige bakkerij die vertut eerst. Ja. Nou, laten we maar eens even naar Sjen Bozem. Dat de B op het plaatsnaambord is weggevallen, typeert de situatie. Bozem, eens een van de grootste plaatsen in de Friese Grijthoek, is nu een klein dorp in de gemeente Beideradeel. Bozem is ook een aantrekkelijk dorp, zegt mevrouw Heijns. De rust en de ruimte die we hier in Friesland vonden, die hebben we dus bewust gezocht. Dat fascineerde ons enorm toen we vanuit het westen dus hier kwamen. En dat je hier nog zo de ruimte hebt en zoveel groen. En nou ja, de stad is binnen handbereik. Je bent in 7 minuten in Sneek en een kwartiertje in Leeuwarden. En je hebt dus alles wat een stadsmens ook heeft. Iemand die een beetje in een buitenwijk van de stad woont, moet ook een kwartier, 20 minuten met de tram mee of zo. Toch zijn er problemen voor de voorzitter van de Vereniging voor Plaatselijk Belang, hoofdonderwijzer Zantema. Wanneer we naar de feiten kijken, dan valt het onmiddellijk op als we de cijfers van na de oorlog zien dat het inwonertal van ons dorp sterk gedaald is. Was er na de oorlog nog ongeveer een inwonertal van een 600 mensen ongeveer. Het is teruggelopen tot 400 à 450 inwoners. En gezien in het gehele raam van de sterke stijging van het aantal inwoners over geheel Nederland genomen, dan valt des te meer op deze sterke teruggang. Met 1 bakker, 2 kruidenierswinkels, 1 slager, een dokter, 2 scholen, 3 kerken, een postkantoor en een café hoeft Bozem over zijn voorzieningen niet te klagen. Ja, jongen, dank u wel. Mevrouw van Asperen, kan deze winkel alleen bestaan van Bozem? Nou, wanneer wij de medewerking van het gemeentebestuur hebben, dan wel. Hoe bedoelt u dat? Nou, bijvoorbeeld, er zijn dus een hele hoop gezinnen hier in Bozem die hier wel hadden willen blijven wonen, maar er is hier niks, dus zijn ze eigenlijk verplicht om ergens anders plaats te zoeken. En u bent dus met deze winkel niet alleen voor Bozem, maar ook voor de omgeving, begrijp ik? Ja. Want anders zou het niet kunnen. Nee, alleen van Bozem, nee, beslist niet. Het is als het ware een vicieuze cirkel. Er vertrekken mensen, daardoor is er minder kans voor de middenstand om zich te ontwikkelen. Er verdwijnt middenstand, daardoor wordt het dorp weer minder aantrekkelijk. Daardoor vertrekken er weer mensen. Is er ook niet zoveel vraag naar nieuwe woningen, wordt er dus niet gebouwd. Wij willen dus proberen middelen te zoeken om uit die impasse te komen. En als u nu vraagt, wat wilt u nou precies? Dan zou ik zeggen, dit hangt in de allereerste plaats van de bevolking zelf af.
Deze oude bakkerij, gebouwd op een manier zoals men dat nergens anders meer ziet op het Friese platteland, staat al jaren te vergaan. De eigenaar doet er niets aan. De gemeente overweegt nu de bakkerij te kopen, hopelijk om te restaureren en niet om af te breken, zoals al met een stuk of 15 Bozumerhuizen is gebeurd. De heer Heijns. Dit is dus een van de huizen die afgebroken zou moeten worden in het kader van het zogenaamde kommenplan. Wat gepland is van de kant van de kerk en dan dwars door deze kom en dan aansluitend daar weer op de Hoofdstraat terechtkomt. Dit is dus een zeer goed bewoonbaar huis. En de huizen die daar aan de linkerkant staan, die moeten dus ook weg. Ze willen dus een weg aanleggen voor het verkeer. En op het ogenblik kan er dus hooguit met pijn en moeite 1 auto tussendoor. Wat gebeurt er met de mensen die in die huizen wonen? Kunnen die in Bozum blijven wonen of moeten ze weg? Dat is dus een punt. De gemeente die koopt die huizen op zo gauw als de kans ertoe ziet. En als het dus bejaarde mensen zijn, die verdwijnen vaak op een natuurlijke weg uiteraard. Maar men probeert dus ook te stimuleren dat deze mensen naar het bejaardenhuis in Weidum gaan. Dat is dus het bejaardencentrum van deze hele gemeente, waar men probeert alle oudertjes naartoe te krijgen. En zo gauw dus als zo'n huis leegkomt, voordat je er eigenlijk erg aan hebt, ligt het al tegen de grond. Nieuwbouw in Bozum is een moeilijk punt. De gemeente vindt dat dit in de eerste plaats in de opengevallen kom moet gebeuren. Daar worden op het ogenblik 2 huizen in de particuliere sector gebouwd en er komen straks 4 bejaardenwoningen. De dorpsgemeenschap ziet het liever aan de rand van het dorp. Want, zo redeneren de inwoners, mensen die op het ogenblik in dorpen gaan wonen, willen ook echt buiten wonen. Het gemeentebestuur houdt vast aan haar kommenplan. De dorpsgemeenschap in Bozum probeert ook meer mensen naar het dorp te krijgen door te wijzen op oudere huizen geschikt voor recreatie. Mevrouw Volkers. Er wordt zelfs over Friesland gepraat, er wordt zelfs voor Friesland gedaan. We krijgen een stad in Tjeukenmeer, we krijgen een enorme recreatie. En dat is allemaal voor bepaalde groepen. Mensen die over een grote auto beschikken, die een groot inkomen hebben. Ik zou dit platteland eigenlijk willen bewaren voor die mensen met een bescheiden inkomen. En die niet alleen de recreatie zoeken 100 kilometers van hun stad af, maar die nou de recreatie bij eigen huis kunnen krijgen. En wat verstaat u dan onder recreatie? De ontspanning die je iedere dag hier op het platteland vindt. Dat wie Bozum in 1969. Het is nou heel oors, het is nou leervelijk leidt het erheen. En als het erheen rieden, dat mij net waar, want dat is maar een heel smel dikje. Dan zie je dat al je mensen mooi te plak waaien. Henk Kroes wennen eronder oren, Bozum. Dat is het beeld van het symbool van de plakjes dat in Friesland oerbloemen binnen? Ik denk het, ja. Maar wij nog naar 300 mensen, denk ik. Dat is ook net zeggen. Dus het is wel, dus doe ik al krompen. Dus doe ik al krimpen. Ja, goed. Meestal maar dat zelf oprijden, meestal had ik zelf. Nou, ze had er wel een beetje omrijden. Ja, goed. Dat we geweest Friesland van deze week, we zijn de tak een week gewoon weer. Want dan, dag.